Nou, er is besloten om 7 F-16 jachtvliegtuigen aan de kant te zetten, om het maar even kort te zeggen. Het grootste deel van die bezuiniging op jachtvliegtuigen in Nederland die gaat voor rekening van de vliegbasis Leeuwarden komen. En dat betekent kort dat we de komende periode, de komende jaren, de 2 vliegende squadrons gaan samenvoegen en daar 1 eenheid van gaan maken. Maar vanuit die eenheid ook de kans krijgen om de opbouw van de organisatie voor de F-35 te gaan accommoderen. En ook te gaan kijken naar de opbouw van een eenheid voor onbemande vliegtuigen die op de vliegbasis Leeuwarden gaan komen. Er zijn op dit moment bijna 1200 mensen werkzaam, waarvan 1141 gevuld. We gaan in de oude reorganisatieronde gaan we terug naar 804. Dat gaat per 9 december dit jaar gebeuren. En hoeveel er daarvan overblijven in 2020, dat gaan we nog zien. Daar wil ik nu nog geen voorschot op nemen. Dat het iets minder mensen gaan worden, dat mogen duidelijk zijn. Maar dat is een proces wat we de komende jaren gaan uitwerken. En waar we echt een transitieperiode, een transitiefase ingaan. Van F-16, alleen maar F-16 op de vliegbasis Leeuwarden naar een F-35 eenheid en ook naar onbemande vliegtuigen.